Ik had echt freaking hoofdpijn, verkouden, koorts. Ik ken jou inmiddels als familiemens. Jingle all the way. Nou, ga je nog wat doen of? Kootjes zingen. Ja! Goedemorgen. Het is echt al heel lang geleden dat ik heb gevlogen. Na 3 dagen. Ik was echt super ziek. Ik ben nog steeds niet helemaal lekker. Maar ik heb nu make-up opgedaan om het zeg maar te maskeren. En het is vandaag kerst, dus ik had echt geen zin om met kerst op bed te blijven liggen. Ik had echt freaking hoofdpijn, verkouden, koorts. I don't know what happened. Af en toe als ik nog steeds loop, dan breng het zweet me uit. Maar het komt goed. Ik is nu net thuis. Ik kom mij ophalen. Ik zei, neem de jongens alvast even mee. Dan kan ik even relaxed mijn kleren aandoen en een beetje opmaken. Ik ben helemaal buiten adem. Ik ben in ieder geval aangekleed en dat is al heel wat. Daar heb ik echt al heel lang over gedaan om dat voor elkaar te krijgen. Ik heb het stervenskoud. We gaan nu naar Nix en zusje toe, want daar gaan we met z'n allen eten. En loodjes hebben we gedaan. Nou ja, wish me luck. Het is een beetje minder enthousiast dan normaal. Sorry. Maar ja, in een moes eigenlijk. Vandaag ga ik nachos met geraspte kaas en vos ui. Hey, kaas. Echt fout is die. Hier hoor. Fout. Ja, heel fout. Oh, super schattig hè? Hey, neem jij dat gewoon? Wacht voor mijn lief. Wat moet ik zingen dan? Cadeautjes zingen. Nee, de cadeautjes doen we zo, schatje. Ja? Heb jij jouw cadeautje al gespot? Nee, nog niet. Maar ik weet wel dat het één cadeautje is sowieso de groene Nike Air Max. Ja. Maar dan is het luchtgroen. Ja. Nooit op een sleep. Hey! Beste Nick, een kerstfeest met loodjes, cadeautjes en een gedicht. Dat is min of meer door jou nu verplicht. Hoeft niet uitgebreid of groots voor deze neef iets wat jij namelijk op je loodje schreef. Maar voordat jij je cadeautje openmaakt, wordt in dit gedicht kort 2018 opgeraakt. Een druk jaar, maar ook één veel met vakanties met de kids. Naast de vele vakanties moet er ook worden gewerkt. Met het resultaat dat je banksaldo wordt versterkt. Een eigen bedrijf en succesvol zijn in het leven. Iets waar jij en je gezin allemaal naar streven. 1 euro een ton of gewoon miljonair. Ga ervoor, maar blijf wie je bent. En ik krijg geen R. Nu weet ik zeker dat jij het bent. Ik ken jou inmiddels als familiemens. Pure sang. Daarom zijn we hier. En is het kerstfeest aan de gang. Met de juiste mindset verdien je straks 1. Huh? 1 met, oh. 1 met een nulletje of 6. Oké, okay, ja, oké. Okay. Je coaches helpen je met je road to success. Een ander doel was kampioen worden met de dijk. Met nog 1 wedstrijd te spelen was de schaal in hand bereikt. Vuurwerk, een goede trainer en een mooi team. Kampioenen maken, wat was dat leuk om te zien. Ten slotte veel succes en geluk in het nieuwe jaar. Eentje met kansen, gezondheid en herinneringen dan maar. Dikke hug van de kerstman. Ah. Ja. Wat is het? Ja, ik kan niet zien. Bye, Cor. Nog? Dit plakken. Oké, ja? Ik wacht, wat? Ik heb geen cadeautje voor je gekocht, maar dan hebben we een leuke avond. Nee, dat gaat je. Lieve schat. Gewoon een kleinigheidje, mop. Alsjeblieft. Omdat? Omdat het kerst is. Omdat het kerst is. Omdat het moet. Oh my god! Oh my god! Oh my god. Oh my god. Oh my god. Yes! Hello. Hoor. Huh? Ja. Yes. Veel mijn vriend.
Nou, dat hoeft niet zo... Marilou, jij bent een bezige moeder van twee kleine vosjes. Dit inspireert jou tot vele leuke vlogjes. Met de camera in de hand ga jij door het hele land. Man, kind en hond zijn vaak te zien op je vlog. Dat leidt soms tot een lachfilm, toch? Mode is ook een grote passie. Op jacht naar kleding is dus een grote missie. Je bent vegan en eet dus geen vlees. Dat scheelt helaas niet in de portemonnees. Nee, inderdaad. Dus nog meer op zoek naar nieuwe abonnees. Die jou misschien willen zien. Vlog in je... Wat staat hier? Negligé. Oh ja, dat is negligé. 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 Nu met de kids op school heb je tijd voor een ander idool. Dikke kus, de kerstman. Ja, leuk. Ja, hallo. Ja, ik kan toch niet klappen met die camera, man. Gaat merren helemaal. Oh, leuk. Ja, leuk, hè? Oh, dit is leuk. Ja. Leuk. Leuk. Ook nog goud. Ja, ja, moet je zelf beter voor kijken. Onderzetters. Heb jij nu in je zak? Ik wil de onderste niet. Nou. Oh, die zijn echt mooi. Ja, mooi hè. Ja, die zijn anders dan. Ja. Zo'n mason jar. Slaan. Ja, dat doe ik. Zal ik op mijn... Nee, doe maar. Niet zo'n troep maken voor Mandy. Vind ik zielig. Dan pof ik hem niet, ja? Nee. Ja, hoort ook niet te poppen. Nou, ga je nog wat doen of... Ik mag hem toch niet poppen? Oh ja. Yes. Ach, okay. Zit hij nou in een taak. Eén ding hoef je maar te doen. Dan ben je de Sjaak als dat doet. Eén dingetje vragen. Ik had toen een optie op een... Ja, anders is dat alles nat bij Mandy. Het is zoveel licht achter? Juist. Alleen Elkaar aankijken, dus heb je slechte seks. Ik kom in een echte baby. Ik ben niet anders gewend. Oké, ja. Ja. Nee, je kopstem is te hoog. Ja. Nee, wat weet jij dan? Een kleine afdeling, een hele kleine kleintje. Niet te veel. Meer huis, meer. Ik film, hè? Hey. The whole world outside is frightful. But the fire is so light. And since we've no place to go, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show signs of stopping. And I brought me some corn for popping. The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow. Ik kom door met je. Kijk wat je kerstboom. Wow, kijk wat de Memphis kerstboom. En moet je. Memphis, heb je het ijsje gezien? En dan moet je de kerstboom. De kerstboom. De kerstboom. Hallo, mijn naam is Leslie. En moet je kerstboom. Dit is. Het is.